MFC Brukske opgeleverd. Venlo-Venray logistieke hotspot. Het is vandaag 21 mei. Dit is het Pelen Maasjournaal. De huurders van het MFC in Brukske hebben de sleutels overhandigd gekregen. Binnenkort kunnen zij intrek nemen in het splinternieuwe gebouw. In het MFC komen diverse organisaties. Basisschool De Estafette, GGD Jeugd en Gezondheidszorg, een jeugdhonk, de Peuterspeelzaal, Wonen Limburg en het wijkcentrum dat op dit moment is gevestigd in het kiosk. Esther van Wamelen is sinds december voorzitter van het wijkcentrum MFC Brukske. En zij is nu al erg blij met het resultaat. Ja, het is geweldig. We zijn ontzettend trots. En, het is zo'n ongelooflijk mooi gebouw waar heel lang over gedaan is om het er neer te zetten. En we zijn echt als bestuur en als vrijwilligers en iedereen die daarmee te maken heeft echt heel trots en heel blij. Ja. De organisaties kunnen nu gaan beginnen met de inrichting. Het wijkcentrum probeert zoveel mogelijk gebruik te maken van ondernemers uit de wijk en de gemeente Venray. Binnenkort starten de eerste activiteiten in het MFC. Nou, alle activiteiten die nu in de kiosk plaatsvinden, gaan ook weer plaatsvinden in het wijkcentrum. En alle activiteiten die in het Huis van de Wijk plaatsvinden, komen ook allemaal naar het wijkcentrum. Dus dat is veel. Dus alle verenigingen die nu in de kiosk zitten, dus de Bridge, het Sjoelen, het Veldeke. Zo zijn er een heleboel andere dingen die plaatsvinden. Die gaan allemaal komen allemaal hier in het wijkcentrum. En in het Huis van de Wijk zijn heel veel kookgroepen actief. En een aantal Nederlandse lessen, een naaiclubje, een handwerkclubje voor wat dames. Nou, die komen ook allemaal hier. En de kookgroepen gaan gebruik maken van onze prachtige keuken. Van Wamelen denkt dat de mix van diverse organisaties een positief effect heeft. Doordat ze allemaal in één gebouw zitten, kan er gemakkelijk worden samengewerkt. Ik denk, we zitten erg dicht bij elkaar en het wijkcentrum heeft een hele mooie route om elkaar heel goed te kunnen zien. En met elkaar bespreken we 1 keer in de maand nu waar we naartoe moeten. Dus we doen de gezamenlijke onderhoud van de gezamenlijke ruimtes. Dus de schoonmaken, de beveiliging, een aantal dingen op inkoopniveau, die gaan we samen doen. Dus we werken erg goed samen. Dat gaat heel erg leuk. Op vrijdag 12 juli vindt de eerste activiteit plaats in het wijkcentrum. Vanaf 15 juni verhuizen alle activiteiten van de kiosk naar het nieuwe gebouw. Op 2 oktober is de officiële opening van het gehele MFC in Brukske. De regio Venlo-Venray is de grote winnaar van de logistieke hotspotverkiezing 2015. De Noord-Limburgse regio prolongeert de status van logistieke hotspot nummer 1 van Nederland door op alle 6 de criteria de meeste punten te scoren. Venlo-Venray heeft de logistieke hotspot nummer 1 positie te danken aan een panel van 35 experts dat deze regio de hoogste waardering gaf voor de volgende criteria: aanwezigheid, infrastructuur, bereikbaarheid logistieke knooppunten, beschikbaarheid grond en panden, medewerking overheid en gemeente en inzetbaarheid en motivatie personeel. Tot zover dit Pelen Maasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er brede opklaringen. Morgen overdag is het wisselend bewolkt. Het blijft droog en tijdens vrij zonnige perioden wordt het in de loop van de middag ongeveer 20 graden. Fijne avond, graag tot morgen.